Ja, we zijn nu met de laatste voorbereiding om deel te nemen aan de CONCACAF National League. Dat begint 3 juni. Morgen vertrekken we naar Turks of Caicos om daar 3 juni te spelen tegen Turks of Caicos. Dan kunnen we weer terug op Curaçao, want we kunnen hier niet spelen vanwege ons stadion. Dus we moeten op Curaçao onze thuiswedstrijden spelen. Dan spelen we tegen Sint Maarten 6 juni. En dan vliegen we 9 juni naar US Virgin Island. Daar spelen we tegen US Virgin Island. En dan komen we weer terug op Curaçao. En dan spelen we de 14e tegen US Virgin Island op Curaçao. Dus dan moeten we dit jaar 4 wedstrijden spelen. En volgend jaar spelen we 2 wedstrijden op Curaçao weer terug. Want dat is de thuisbasis van, ook van Sint Maarten. En tegen Turks of Caicos moeten we nu die thuiswedstrijd op Curaçao spelen. Hoe staat het team van Bonaire? Ja, ze zijn heel goed voorbereid. Dus vorige keer hebben we onze les gekregen. Dus dan hebben ze deze keer minder 3 maanden voorbereid. En we hebben ons kampioenschap stopgelegd voor een week. Om ze de gelegenheid te geven om heel goed te trainen voor deze toernooi. Jullie hebben vandaag hele mooie uniforms gekregen. Met een partnership met Robey. Vertel eens iets hierover. Ja, dat is, we gebruiken al 2 of 3 jaar die Robley tenue en ook de tas. Maar nu hebben we een overeenkomst gesloten dat over de komende 5 jaar Robley zal gebruiken als uniform en als tassen en zo. Alle die dingen die we nodig hebben om te voetballen. Hoe ging dit met deze team? Het ging goed. Dus we hebben aan tafel gezeten en hebben een goede overeenkomst gesloten. Dus we zijn blij en Rommel is ook blij. Dus dat is de belangrijkste punt. Allereerst wil ik de federatie heel erg bedanken voor het vertrouwen. Ik werk in deze, we zijn afvaardiging van Robey. Mijn naam is Kimberly Leonora. Mijn businesspartner is Clay Davelaar. En samen werken wij in een samenwerking met Robey. Onlangs hebben Clay en ik een contract afgesloten met Robey Nederland. Waarbij de ABC-eilanden en hopelijk Suriname, Zuid-Amerika uiteindelijk straks ook onder ons vallen. Dus hartelijk dank voor het vertrouwen. Ook in het genereren van het nieuwe tenue van Robey. Ik zit hier namelijk namens Robey. Ook zij zijn heel erg blij met dit contract. Het is nog maar een heel klein begin. Wij hopen ook meer op het eiland te kunnen doen. In ieder geval een eerlijke prijs en kwaliteit van het tenue te kunnen leveren. Later zullen wij wat meer van ons laten horen. In het najaar zijn we van plan om met een directie van Robey naar het eiland te komen om te kijken of we wat meer kunnen doen voor de lokale jeugd ook en een stukje terug te geven. Uiteindelijk ben ik ook een kind van het eiland en ik ben heel erg blij dat ik na al die jaren ook weer wat terug kan geven. Dus hartelijk dank voor alles en voor het vertrouwen. Met de federatie hebben wij afgelopen maanden gewerkt aan een nieuw ontwerp. Dit is het thuistenue, uiteraard met de kleuren van onze Bonaireaanse vlag. We hebben het hiervoor gekozen voor abstracte kleuren, ook om natuurlijk te voldoen aan de eisen van CONCACAF. Hierbij hoort een royal blue broek met een sok, ook in de kleuren van Bonaire. En wat betreft het uittenue, hebben we ook ervoor gekozen om het rustig te houden, even goed nog de kleuren van Bonaire terug te laten komen. En de lijnen die jullie hierin zien, daarvan hebben we het grafisch map van een stukje zee voor Bonaire hebben wij gepakt en verwerkt in het tenue. Dus dat zijn de strepen die jullie hier op de shirt zien. En daarbij hebben wij ook nog een geel broekje geleverd, zodat zij kunnen afwisselen afhankelijk van de kleuren van de tegenstander. Zoals jullie kunnen zien is dit is goed lucht doorlatend, het is dry fit. Overigens ook het nieuwe model wat Robey levert. Dus het zit heel erg licht, het voetbalt met gemak.
Als het goed is, voelt de speler bijna niet dat hij een tenue aan heeft. Klopt dat? Ja, ja, inderdaad. Nou, Robbie levert, zoals ik heb aangegeven, sportkleding eigenlijk. Het zij een jas, een presentatiekleding, voetbalkleding, trainingskleding. Ze hebben zelfs schoenen in hun catalogus. Zodoende zijn we ook terechtgekomen bij de voetbalfederatie. Zij waren op zoek naar een betrouwbare partner. Een partner voor een langere periode ook. En zodoende zijn wij met de federatie in gesprek gegaan om te kijken hoe we elkaar daarin kunnen vinden. Dus in dit geval, Clay Davelaar en ik, wij vormen samen een intermediairschap tussen Robij en de federatie. En de bedoeling vanuit onze kant is om te zorgen dat de federatie of de clubs hier op Bonaire een product krijgen wat betrouwbaar is, ook tegen een eerlijke prijs. Dus daarin hebben we ook dus ook prijsafspraken met elkaar gemaakt, om een stukje vertrouwen met elkaar ook af te spreken. De bedoeling is nooit geweest inderdaad om vanuit winstoogmerk. We hebben eerst afspraken met Robi gemaakt, aangaande een eerlijke inkoopprijs. En daarna zijn we inderdaad met de voetbalfederatie in gesprek gegaan. Daaruit is ook een vijfjaars contract ontstaan, waarbij zij verzekerd zijn van een bepaalde prijs. En daar zijn we ontzettend blij mee. De federatie is daar blij mee. Robe is daar blij mee. En voor nu was het heel erg belangrijk om te zorgen dat er een tenue werd geleverd, zodat onze mannen kunnen gaan voetballen. En na verloop van tijd zullen wij absoluut meer van ons laten horen. De design van deze tenues, wie heeft het gedaan? Robi zelf, hoe ging het? Nou, we hebben een lead gekregen vanuit de federatie. Ze hebben aangegeven, we willen absoluut de kleuren van de Bonaireaanse vlag willen we erin verwerkt hebben. Het moet abstract zijn. En daarmee zijn wij naar Robi teruggegaan. Robi heeft een grafisch ontwerper. Ontwerpster moet ik eigenlijk zeggen. En zij heeft een eerste model voor ons getekend. En zo is het eigenlijk een beetje over en weer gegaan. Totdat de federatie een klap erop heeft gegeven. Mag andere teams ook gebruik maken van deze samenwerking? Ja, absoluut. Zeker. En dat gebeurt ook. Er is nog een andere club op Bonaire die wij binnenkort ook gaan aankleden. Dat hou ik nog heel even voor mij. Ik ga hun gelegenheid geven om dat zelf aan te kondigen. Voorheen waren er een aantal lokale afnemers bij Robi. En die hebben wij dus nu inderdaad overgenomen. Dus in die zin, Clay Davelaar en ik, wij hebben dus een contract met Robi. En voor een sole partnership wat betreft de ABC-eilanden. Waarbij het de bedoeling is dat we dat steeds verder gaan uitbreiden. En wellicht over een poosje zelfs uit Zuid-Amerika. Houdt de tenue rekening met onze klimaat of in deze gebied, laten we zo zeggen? Ja, absoluut. Ja, dat hebben we ook getest. En zeker natuurlijk ook met de rugnummers. Daarom hebben we ook voor gekozen om de logo van de federatie niet erop te laten drukken, maar echt te laten borduren in het tenue. Dus ja, absoluut. Het is uitgebreid getest en Robij levert fantastisch kwaliteit. Zij zijn van plan om wereldwijd eigenlijk steeds meer marktaandeel te vergaren. Dus daar moet je natuurlijk ook met een goed product de markt op komen. Ja.